zomerse temperaturen buiten en dan begint het bij elke festivalganger te kriebelen. In Beringen moet je nog even geduld oefenen. Ze trappen er op 30 april het festivalseizoen op gang met Putrock. Dine en Nelle van Lily Grace geven alvast een voorproefje van op de nieuwe mythische locatie. Zalig, gewoon. De mijn, allee, we hebben daar heel veel herinneringen aan van papa. Die heeft hier altijd gewerkt vroeger in de mijn. Dus die vindt dat eigenlijk heel plezant dat het nu hier is. Het is ook een unieke plaats eigenlijk. Ik heb nog nooit echt een festival gezien dat echt op zo'n een plaats staat als dit. Dat heeft echt een verleden en dat vind ik juist zo leuk dat het zoveel achter zich heeft. Vorig jaar zaten we met een volhuis in OC De Buiting. Dus hadden we de keuze ofwel een jaartje stil blijven staan en hetzelfde concept behouden. Ofwel onze naam Putrock alle eer aandoen en verhuizen naar de Main City in Beringen. Dus we staan echt tussen die twee gebouwen. Ja. Dina en Nelle spelen al voor de tweede keer op Putrock en stellen er dit jaar hun eerste langspeler voor. We kijken eigenlijk heel hard uit naar Putrock, want we zijn nu eigenlijk al zo een beetje aan het aftellen. Want soms zeggen we tegen elkaar van, oh Dina, nog zoveel dagen en dan is het terug Putrock. Ook omdat we daar vorig jaar hebben gestaan. Weten we ook wat het is en toen was het echt een heel leuke ervaring, was het echt een hele fijne dag en zo, dus. Dit jaar is er ook een stand-up comedy podium waar dat Henk Rijkaard en Sander de Rijken het podium zullen delen. Dat is een nieuw gegeven op het festival en dat is ook iets waar dat we meer naartoe willen werken. We willen meer dat cross-culturele, zal ik zeggen, gaan doen in de toekomst. En dat is toch wel iets waar ik echt naar uitkijk. Putrock is voor ons een gezellig, intiem, sfeervol openluchtfestival. Typische woorden die gelinkt mogen worden aan Putrock zijn gezellig, heel fijn en een heel goede line-up waar dat toch heel veel talentvolle bands het beste van zichzelf zullen geven. Ben je nog niet helemaal overtuigd? Surf dan naar putrock.be voor de volledige line-up.